In Druten is de restauratie van de Ewaldkerk bijna afgerond. De kerk die gebouwd werd in 1874 had te maken met verrotte houten balken. Om gevaarlijke situaties te voorkomen is het project dat gesubsidieerd werd door de provincie Gelderland in gang gezet. Alleen de laatste puntjes moeten nog even op de i gezet worden. Nou, de kerk heeft heel veel voor Druten betekend. Deze kerk is gebouwd door de bekende architect Pierre Cuypers. Het is een van zijn mooiste ontwerpen. De belangrijkste kerk van Cuypers in Gelderland. Ja, de kerk wordt gebruikt waarvoor die gebouwd is, voor de eredienst. En daarnaast zijn er concerten, rondleidingen. Met de Open Monumentendag is hij nog eens een keer extra open en bij andere gelegenheden. De restauratie van de kerk was hard nodig. Het had namelijk slecht af kunnen lopen. Als die restauratie niet was geweest, dan had je dus op den duur, maar daar zal Theo de Groot van de bisdom daar al iets meer over vertellen. Dan hadden we op den duur mogelijk te maken gekregen met verzakkingen van de zolders. En dan was de ramp niet te overzien. Ja, in de toren zitten dus die houten balken die ingerot zijn. En op het moment dat die dus ingerot zijn, dan gaat de sterkte, de draagkracht van die balken waar de vloeren op liggen, die gaat achteruit. En nou ja, we hebben best wel heel veel balken moeten aangieten. Dat is eigenlijk een soort epoxy, een soort beton, waarmee we ze dan versterken. En dat was nodig ik zal niet zeggen dat de toren was ingestort. Maar je kunt wel op een gegeven moment natuurlijk gevaarlijke situaties krijgen als die vloeren niet meer goed ondersteund worden in het metselwerk. Na de restauratie van de houten balken is het binnenkort de beurt aan het orgel van de kerk. Nou ja, met zo'n oud gebouw ben je natuurlijk nooit helemaal klaar. Een orgel, de windvoorziening is natuurlijk essentieel voor het spelen van een orgel. Als er geen lucht is, dan doen die pijpen, die doen dus helemaal niks. Dan kun je op klavier aangeven wat je wil, maar daar komt geen geluid uit. Dus die luchtvoorziening, die moet worden aangepakt. En met name de balgen, die dus zorgen dat er een windvoorziening in de orgel is, die zijn aan vernieuwing toe. Het leer is op. Na zoveel jaren mag dat ook wel.